Verdomme, Moody. Die nest uit. Ontbijt het op het aanrecht. Niet uit het pak. U bent de vriendin van die wat vollere meneer? Nee, dat is mijn broer, die dikke. Samenwonen? En waarom heeft ze jou dat als eerste verteld? Waarschijnlijk omdat ze vermoeden dat jij zo zou reageren. Ik verbied het je. Ik kan me helemaal niks verbieden. Ik heb nooit begrepen wat jij in die loser ziet. Wat staan zij? Hij maakt haar aan het lachen. Hij houdt van haar. Dat zie je toch zo? Ik hou van Molly. Maar ik hoef niet overal Maarten bij. Dan heb je pech. Want als je Molly hebt, krijg je Maarten erbij als een bonusaanbieding. Jij bent denk ik de oudste vrouw die je kent die nog bloot. Kijk, uit zak. Ja, let ik een pas, Pop. Is dat het ergste wat je kan verzinnen? Ik heet Arthur. Oh, leek een naam? Jij bent verliefd. Tot over mijn oren. Hoe zie ik eruit? Om door een ringetje te halen. Of door een hoepel. Molly. Melvin. Leuk? Waarom? Jij. Jij bent leuk. Ik vind je leuk, maar ik ben niet verliefd op je. En dat ga ik niet worden ook. Volgende kan? We moeten weg. Er is iets met Molly. Het is helemaal mis. Ik weet niet of ik het kan. Ziek zijn. Ik heb alles fout gedaan wat ik fout kon doen. En ik heb er spijt van, echt. Wil je met me trouwen? En we gaan je proberen om beter te maken. We gaan chemotherapie doen, we gaan bestralingen doen. Hallo, godverdomme eens op met dat we! Ik ga dood! En ik word niet beter! Weet je wat het met jou is? Jij stelt wel een vraag, maar je bent nooit geïnteresseerd in het antwoord. En ik wil dat niet. Hou nou eindelijk je mond. Nog een keer alles opgeven voor mij. Thuis bij Havrotros.